hebben hier een naakt lammetje. We hebben hier meerdere schapen. We hebben een kleine hobbyboerderij hier. Maar dit is natuurlijk wel bijzonder. Een lammetje zonder vacht. Ja. Maar hoe kan dat? Ja, nou dat weet ik niet precies. Want zijn broers en zussen die hebben wel allemaal vacht. Maar het blijkt een of andere een soort van ziekte te zijn. En dan heeft hij geen vacht. Ken je wel een boeten? Nou, eigenlijk niet. Want als hij te veel in de zon zit, dan verbrandt hij. Maar ja, als hij in de kou zit, dan hij heeft geen vacht. Dus hij krijgt het gewoon veel te koud. If you got a problem, don't care what it is. You need a hand, I can assure you this. I can help. I got two strong arms, I can help. It would sure do me good to do you good. Let me help. Was dus even om mij uit te lezen wat jouw dwang is, Annelien? Een vest te brengen voor de lampke, wat zonder wol is geboren op Ameland. Want het stond in de krant een fotootje en juf had het uitgeknipt. En toen hier juf het maar naar squallen om en die hier toen ons verteld. Oké. En wat dacht je hem toen? Wij hadden er iets aan doen. Wat hebben jullie meegenomen? Een vest. Is dat het vestje? Ja. Met allemaal schaapjes erop? Ja. Wat leuk. Oh, met knoopjes. Wat een mooie. En wie hebben die allemaal gemaakt? De Beppers en de Mem. Ja. Nou, zullen we eens kijken? Ja? Don't forget me, baby. All you gotta do is call. How I feel about you. Like you do anything at all. Die zit ook achterpoort. Zijn broertje zit echt te kijken zo van, wat heb jij nou aan? Kom je erbij? Ik kom. Ja, hij heeft alleen nog een koud kontje. Ja. Nou, jullie oma's hebben het goed gemaakt, hè? De bedden. Ja. Ja. Annelien, wat vies ervan? Mooi. Ja, zit dit ook goed? We moeten zelf nog wat aan wennen, geloof ik. Ja. En ken je nou ik naar boeten? Nou, dat denk ik nog niet. Want als het jasje nat wordt, dan blijft het ook nat. Dus ja. Maar en nou? Ja, we proberen eigenlijk iemand te zoeken, een kinderboerderij of zo, die misschien dit lieve lammetje wil nemen. Het is natuurlijk een hartstikke leuk beest. En had het nou net iemand meldt, wat dan? Ja, dan weet ik eigenlijk niet wat we mee moeten doen. Want ja, je kan hem niet alleen binnen laten, dat is ook zo sneu. Dus dan moeten we dan even verder kijken. Dus iemand te melden of hij belandt in de pan? Ja, waarschijnlijk wel, ja. Goeie, Hoi, ben je al dan? en lekker woon op de Ameland. Dat riemt. Ja, ik nog. Hoe koe dat nou? Dit wie toch het veerooster heen, hè? Baats, lekker woon. Oh ja, nou is het zo. Dus ik even rennen naar Nes. Oh. Nou, daar gaat je sneuten met je. Ja, nou we krijgen even op een reddingboot west. Oh. En dat wie hartstikke mooi. Dus de beetje kinderen met kapot. Dat is prachtig, echt. Dat moest niet op mijn reddingsboot dan? Die je verdronken. Ik ook al net, nee. Nee, er is reddingboot daar, je moet. Zo'n maaien, een keer maaien. En het is prachtig mooi om even op zo'n grote reddingboot te zitten. Nou, dat gaat hut. Echt. Dat maakt je eens even van. Met de camera even mij, even op boord. Prachtig, lekker even wierd worden. Maak je ervan. Ja, dat weer. Ja, mooi. Zeker.
We doen het elke keer. Ja? Elke keer gaan we hierheen even naar de reddingsboot. Dus je bent al ervaren? Ja, ik ben donateur en ervaren. Ja, hartstikke leuk. Maar elke keer dus, waarom? Even die spanning, even de sensatie. Even mooi weer worden. Hartstikke leuk, ja. Jo, het wordt nooit zeer zeker. Ik doe dit elke dag in Amsterdam op het ei. Oh ja, tuurlijk. Ja.